Goeien en welkom alweer bij het Voedselbankjournaal. Want het is eigenlijk de laatste kwarte update. Want morgen, net vierde, scroll het in de agenda, dan is de grote finale. En dan kunnen we zelfs het eindbedrag bekend maken. In dit programma kan ik jou wel vertellen wat er Joert alweer ophellen is. En azen dan maak je ook een nieuwe tussenstoorn bekend. Nienke de Vries van Voedselbank Grauw. Ja, het is echt voor het eerst dat jou hier nou binnen in de televisiestudio tussen alle dozen. Hoe komt het op je oor? Ja, het is geweldig. Ja, fantastisch. Ja, mensen kunnen dat thuis niet ruiken, maar wij ruiken hier volle dozen. Dat is een hele lekkere geur. Ja, waar roept het nou? Waar roept het nou? Ja, bananendozen. Ja, dat is ook de banaan. Ja. Nou, dat hier de meesten denk ik wel een beetje verwachten, denk ik. Hey, en van, hoe liep het in Grauw? Nou, heel erg. Tenminste, het heeft flink geleefd afgelopen weekend. We hebben op de scholen 35 volle dozen opgehaald. De kinderen waren heel enthousiast. Er waren een paar dozen of een paar klassen vergeten. En daar zijn we nog weer langs. Die waren heel teleurgesteld. Hoe kan het nou dat jullie ons hebben vergeten? Maar dat is allemaal goed gekomen. En op zaterdag in de supermarkten was het ook heel erg leuk. Ja, hartstikke mooi. Nou, en zo zijn er alle initiatieven van zelfs in uw provincie. Laten we even kwartje naar wat er Joert al gebeurd is. Dove dagen lang bidden we samen voor de voedselbank. Joert is het tongetje, dit is Dai Alve. Zit er helemaal achter in het parkeerterrein, of net? Ik weet het, daar kunnen we helemaal net komen, jongens. Nou ja, ik denk het al. Daar komen we gewoon. Maar al je poeten watskippen. Als je nou wat er aankomt, dan komen ze aan. Dat is het scootje uit Grauw. Nou ja, ik denk het al. Dozen vol. Links, rechts, midden, achter, bedstee, waar dan ik maar. Het zijn dozen mooi goed. Zullen we even zien of net? Ja, we gaan even zien. Nou ja, ik denk het al. Vlokken, oh, die ben wel lekker, hè? Ja. Maar ze ballen, hè? Pannenkoekenmix. Echt nog pannenkoekenmix. Laten wij uitkomen zullen, we verliezen elkaar niet. En vreugden binnen wij ontdienen. Nou ja, ik denk het al. Een hele grote auto erop namelijk in Grauw. En dan moesten wij afblijven. Dat is verleidelijk voor zelfs dat je van dropjes afblijven. Maar we blijven er al. Ja, dan ben we waarom in de studio. Ja, Nienke, ik heb al je voedselbank toch eigenlijk meer aan onder grote steden. Maar ik een voedselbank dus in een betrekkelijk lied dorp als Grauw. Ja. Is daar een soort verlet van? Nou, in het dorp hebben we denk ik zo'n 10 gezinnen denk ik, die er gebruik van maken. En in de omliggende dorpen bedienen wij ook. En daar zijn ook meerdere gezinnen die gebruik moeten maken van een voedselbank. Dus de koppeling die ik altijd maak met een voedselbank en een grote stad, dat is dus onterjochten? Nou, dat weet ik niet. Ik bedoel, in de grote stad heb je natuurlijk gewoon meer mensen. Dus verhoudingsgewijs zul je daar ook meer mensen aantreffen. Maar in de kleine dorpen zijn natuurlijk ook mensen die er gebruik van moeten maken. Ja. Ja. En die actie, want ik zeg, kijk, die actie met het scootje, die kwam dus uit Grauw. Ja. Hoe zie je dat precies? Ja, geweldig. Hielkje en ik zijn met elkaar in contact gekomen. En, ja. Waar is Hielkje? De schipper? Ja, de schipper van het scootje. En ja, dan denk je van, goh, 28 ton kan erin, dus gaan. Ja. Dat gaan we proberen. En dus Joert, is dat dus echt veen, hè? Van Grauw naar Ljouwert. Ja. En zie je in geweldige waarsomstandigheden, denk ik? Ja, Zuidwest vanochtend. Ik heb er nog even gebeld. En ze zei van, nou, prima weer op zich. Zuidwest niet te hard en dat moet gaan. Ja, dus, een soort van Sinterklaas-intocht. Ja, daar moest ik ook wel even aan denken. Ja. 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 Hey, nou, we hebben Sjoen dus in Grauw eventjes hoe al die squal ben om het inzamelen weer. Daar hebben we een reportage van. Goedemorgen. Goedemorgen. Alsjeblieft. Hey, goedemorgen meiden. Hoi. Jeetje, wat zijn jullie nat geregend. Ja, jammer. En een zware tas mee. Wow. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou man, een doos vol. Ja. Ja. Geweldig. Heb je dit allemaal zelf gekocht? Ja, dat heb ik met mijn moeder. Nou, wat super jongen. Hartstikke bedankt hè. Hey, dan heeft een flinke lading mooi nog. Ja. Ja. Op een fiets? Ja. Nee, maar de auto. Net al deze ruim maar de fiets. En waarom toch de stoot? Nou, ik neem even best wat mooi.
Ja, ja, ik wist net hoe vol als mooi moest, dus heb ik maar van alles die in. Hey Meiden, hoe was het op de fiets? Slecht. Het regende heel hard. En het waait heel hard. En het hagelde. Ach nee, ook nog. En toch een extra tas meegenomen? Ja. En waarom dacht je, ik doe het toch? Nou, dat moest. En we hadden het speciaal hiervoor gekocht. Van een mooi betiert, vies waarboeten. De band die matten in de meeste gevallen op de fiets wat meenemen. Willen ze wat ja, zelfs voor de actie. Hem er even nog in zitten. Nou, een klein beetje wel, maar ze moeten toch naar school. Of het nou regent of niet, in die tas kan altijd nog wel een pakje thee of een pak koffie. En dan is het overweldigend om te zien wat kinderen meenemen. Tassen vol, net een hele doos werd uitgepakt. Een van de kinderen zei van, maar ik had alleen maar koffie. Ik zei, het is fantastisch. Alles wat hier binnen wordt gebracht, daar zijn we ontzettend blij mee. En we hebben al een hele mooie stapel dozen. Dus dit gaat heel mooi zo. Ja, en zo komt er Joert echt van alles weer binnen. Ik loop al meer dan 40.000 producten hier al stenen. Maar ik kijk even vreetje aan Henk. Henk, hoe gaat het Joert? Wat is er al hier binnenkwam? Nou, we kwamen jij binnen. Nou, en toen kwam een hele vracht binnen, mijn autootje. En dat weer alle keer auto erop. Alle keer auto erop? Ja, alle keer auto erop. Maar dat zit toch helemaal net op het listje? Nee, jong, maar dat wonen ze dus graag daar hebben. Nou, meestal moet ik wat te snopje hebben. Nou, zij is dat. Maar als het dus net op het listje zit, dan kun je het wel gewoon brengen. Neem het graag gewoon. Ja. Maar je moet alles dus een beetje indelen en ik gewoon verdelen eigenlijk. Welke dozen komt het toch? Speciaal een auto erop, ja? Maar dan komt het bij diversen. Gewoon bij diversen? Gewoon bij diversen. Nou, gelukkig maar. Zelf werk ik op wetter. Zo is dat. Henk, dankjewel. Het even zien wat er al hier binnenkwam is onnota. De pasta, die gaat nog altijd onder leiding. Dat is eigenlijk de hele week al zo. Dus ik kreeg er net van Nienke. 3800 yoghurtje pakken met pasta, de blikgroente en de ries en de thee. En onderaan, ja, het is eigenlijk de hele week al hetzelfde. De babyvoeding. Maar toch 474 pakken. En dan kunnen we dit omrekenen en dan komen we bij een bedrag. En dan ben ik altijd heel erg benieuwd. Juster ziet, we zitten €70.000 aan. We zitten nu op €26.406. En eerlijk zijn, dat valt mij een beetje op. Oké. Doe net? Ja, ik heb geen idee. Ik hoorde vandaag ineens een bedrag van een ton. Ja, dat willen we graag. We willen ze graag naar die ton. Maar er komen nog een heel soort supermerken, want morgen is de grote finale. En het scootje is nog niet leeg, hoorde ik. Nee, het scootje zit er nog net bij. Kijk. Dus dat komt vast goed. Ja. Nienke, dank voor die komst. Morgen dus viert het net de grote finale, de grote eindshow. Dan kunnen we het eindbedrag bekend maken. En help u, hè, want we willen ze graag naar die ton. En dat mag toch slagje. Ik zou zeggen, ontmoen en zorg vooral dan naar het Voedselbankjournaal. Dag.